Ja, gaat supergoed met mij. Net een nieuwe single uit, Stap voor Stap. En een liedje wat ik zelf heb meegeschreven. Daar ben ik al een tijdje mee bezig om proberen zelf liedjes te schrijven. En dat is natuurlijk best moeilijk. En nu een eerste eigen liedje waar ik dat dus wel heb gedaan. En ja, een goed resultaat voor mij. Ik ben nog niet zo heel lang bezig. En vooral mijn liedjes schrijven niet. Dat doe ik nu sinds een jaar of zo. Maar dat vind ik wel heel leuk om te proberen. En dat doe ik samen met Willem Gunneman. En Jan Smit is er heel nauw bij betrokken. Dus voor mij is dat heel bijzonder. En ook bij Stap voor Stap. Dan gaat Jan Smit met mij naar de studio. Van Henk, je moet dit zo doen en dat woordje zou ik zo maken. Dus ja, ik heb gewoon een heel goed team omheen die mij helpt daarbij. Dus ja, daar kan ik alleen maar verder in groeien. Ik ben altijd fan geweest van Jan Smit. En eigenlijk nog steeds wel. En dan stond ik altijd voor het podium te kijken hoe hij alles deed. En nu, vandaag de dag, zit ik met hem in de studio voor mijn eigen liedjes. Dus voor mij wel een droom die uit is gekomen eigenlijk. En het contact is eigenlijk... Ik kwam hem wel tegen bij optredens. En toen zei hij wel een keer tegen mij van... je maakt leuke liedjes. Ik heb er zelfs in op mijn telefoon. En dat liet hij toen zien. En dat vond ik zo bijzonder. En toen uiteindelijk hebben we steeds meer contact gekregen. En ja, ik wilde heel graag met hem samenwerken natuurlijk. En op een gegeven moment wilde hij dat ook. Ja, nu een platencontract. Heel blij. Een clip is vaak natuurlijk gespeeld, dat is echt acteren tegen elkaar. En ik vind het toch leuk om de mensen te laten zien wat ik in het land meemaak. Dus ik had bijvoorbeeld een heel leuk optreden op Dutch Valley dit jaar. En stond ik op 2 supergrote podia's. Dus dat hebben we gefilmd. En we hebben gefilmd in Eindhoven op een afgelegen industrieterrein, het oude Philipsgebouw. Daar hebben we gefilmd. En we hebben gefilmd in Eindhoven op Park Hilaria. Dat is een hele grote kermis. Daar zing ik nu al voor het 3e jaar. Ja, en dat hebben we ook gefilmd. En meer om te laten zien wat er allemaal in het publiek gebeurt als ik Stap voor Stap zing. En dat gaan we allemaal in de clip zien. Dat gaat helemaal los.